Goedemiddag, mijn mensen. Goedemiddag, goedemiddag. Fafuno, alles lekker? Is de lidja zo na bakajari na busip chinso? Fujiwan tori. Usap taki waningre, minusap if mim kara maningre. Wan blakaman, minusap if mim kara man blakaman. Wan dematak ina dungro ala kou blaka. En teoshi taki wan man. Wan sani wan gedante de in adungro. En me kwa life. Dat wan taki teyu et chibrisan et dusan in dungro. Dat wan taki yu frederji akring. Teyu frederji akring. Teyu me kwa life in dungro. Reden waarom? Iedereen weet dat te me kwa life me sor mi fesi. Iedereen weet dat te me kwa life me Jimmy adres door. Iedereen weet dat te me kwa life me Jimmy telefoonnummer gewoon door. Reden waarom? Ik heb niks te vrezen in de wereld. Ik heb niks te vrezen. Maar dat ding, die zichzelf, die met mij in discussie wil gaan, omtrent het geloof, sang, nafmi, en mekara geloof winti, en amang tek in geloof, sa ekar kerki, want wan brada, be singi wan singi, temi gona kerki oso, mina u gafe ete. You atimus defu kerki hen dadi bumbu wang. Uyere? Wisani be sing asingi taki ano teye gona kerki oso. Dan mi mus gafa wil zeggen, dan moet ik je gaan verwelkomen of verheerlijken dat hij is van de kerk. Ano teyu egona kerki oso, dan mi mus gafa you. You atimus defu kerki, dat na di bumbu wang. Da amang a security guard, say roko na NV Tuk, Wilhelmina Straat, sawa kon corrigeer me over a winti bribi in Samide. Ama roko na Wilhelmina Straat en die man is eigenlijk ook als een last op zijn bedrijf. En alle informaties, mensen, ik wil jullie bedanken, de alerte luisteraars en alerte volgers. Ze zeggen, die man is een ziekeling. Als die man zelf het auto van het bedrijf moest rijden, dan allemaal is het allemaal gefrustreerd man. Terema op bepaalde diensten, dat is het allemaal communiceren naar de wafdes op Auroko. Ik weet niet als hij nog daar in dienst is, maar ik heb die informaties pas gekregen. En ik wil de mensen danken aan zijn informatie, Jimmy. Amasa Karis en Ricardo, of Ricardo, of Julian, of Famaning. Amantegi mitaki afasfa a niveau fu amande nanga abribi in Jezus. Amantaki amang na masa u yagi sref atuar fullo. Amantegi mitak a yagi atuar fullo. If atuar fullo ama yagi sumana milekip chimboy. Wanitins nanga gramang nanga atuar fullo etaki. Bigis mamo teigo wansani. Je moet goed gek zijn om zo te praten. If ama etak abra atuar fulo, dan denk ik dat hij gewoon moet zwijgen. Want terema etaki atual fu, dan heeft men het over de 12 discipelen en gama meketina 3 en dat die ben de tata Jesu. Dus te ama die zwa konanga mi in discussie, mine lees Bijbel. Mino sap lezen, mino sabi schrijven. Maar ik laat me leiden door het winti geloof dat schoon is. Ja? En te asan disi mine kara sa amang, mine tak mang me kara asani, asan disi sa ewa konangami in discussie. Taki blakaman bij de Israëliërs en blakaman ser blakaman die blakaman en na unu na de verloren mensen tap grond tapu en alles wat hij heeft uitgelegd. Taki ada langa Eva di gado tere tak dena musondu dat de tek blad futap den sting dat gado straf ding en di gado tegi den ningre tak den bem gedrag ding wan bepaalde ting dat de ma misdraag den en dat na a straf sa ukisilik slavernij. Dus amataki no a bigis mane horbakaji unu. Dat is mooi waar.
Meestal samen tegen Sandy, want die man, ik weet niet als ik hem, ik denk dat ik gewoon had zeggen een ding, want ik weet niet als hij een mens is, if na wa Yorka, temitak Yorka, dan na takrusefu obia, minosap if na takrusefu kunu, if na madis na kunu fusranang, i verstaan, dan minosap soort antwoord met jaman disi. Reden waarom? Tesan no miti, blaf je anders. Tesan miti, praat je anders. Begrijp je? Om in mijn winter geloof te komen, ik kan je wel best snappen, ding. Ziet zij me maar snappen? Het komt ervan, de onusreflect doeman, maak u schuldig aan negatieve handelingen. En dan wat denk je dat er gaat gebeuren? Ga je dat soort mensen of dat ding tegen jullie krijgen om heel veel negatieve dingen te vertellen over ons. Weet je waarom? Die man zegt over een dot apuku na dot apuku. Me konayu dot apuku. Natuurlijk. Te wetak abra doti. Dat wetak abra generatie voor generatie. Te wetak abra doti voor je. Dat u abe over a reïncarnatie. En if a man takitak a reïncarnatie ne bestaat, dan misschien bestaat het niet voor jou. En als je zegt, taki we was groeien en alles wat na de zand dat er gebeurt, tap winti pri, pele na de zand, die mi ben baru voor de zandisi. Zie jullie wat ik bedoelde? Temi ben tegen tak te ugo na winti pri u gedragen. Hoe zie de stof, zou we met ma veel nou tapu? Over dit soort zaken had ik het. Begrijp je? Men maakt toneel van ons winti geloof. Tak bakru die zie, hey. Zie je wat er gebeurt? Hierover had ik het. Hiervoor had ik gewaarschuwd. Weet je waarom? Je ziet de andere geloofsovertuigingen nooit een toneel maken. Of de tek a geloofovertuiging voeding. Ik chago in wa comedy. Na uno blakama we doing. En sa usai na dat wo mai. Te was magona wan presi go kotwa luku. A obiamang. Si wan vrouw sa ama lobby. A man konanga een vrouw. Dat te you si a vrouw fu amang. Dat i go haal so wan san uit fu chawa were de go na ama een vrouw fu por a relatie fu ama nanga een vrouw. Dan ga je dit soort van blakkafessie mensen. Asani sametak a ding. Dan gaat hij een punt op jullie vinden. Temi eteigu takite ukona wa kulturu kampu. Toch? If uno ma volgt de richtlijnen, uno kong. Terwijl kona wa kulturu kampu, uno ma stralen eigenlijk kotak a positiviteit. Sa de in uno. Uno aprespeki di usrefi uno kong. Dan mo piki a ding. A ding. Ding nanga yume taki ding. Tewan suku sondu na kulturu. Opa yorka buku. Sa de meikar Bijbel. Opo a yorka buku. San skrifi. Sa de meikar Bijbel. Da i mag lees ala de san fu de yorka san de in de Bijbel. I mag lees ala de yorka. Tak sa de yorka beschrift di unu. Da if i tak yo suku sondu. Na a kulturu. Da mi denk tak im opa Bijbel. Da yo shi. Over the good. The bad and the ugly. Tana buku dati. The book van good and bad. A boek voor boom, a boek voor ogri. Dat na Bijbel in sayu e bribi. Dat want taki in a Bijbel. Alla san skrifi. Na yumus luku sayu wan kisa. A Bijbel skrifi taki je gona asmara passi of je gona abradi passi. Waarschijnlijk you dena alatu. Reden waarom je bent een alien. Dat wan taki da mi if je taki wan sani taki na a kulturu e mek maul na nga walolis na wasansa itak ook. Tu mine jompo di misref no lop ding. Maar me leg wan san uit. Taki als mens hou ik van ieder. Maar als het over bepaalde gedragingen gaat, dan keur ik het ter eerste af. Toch? Omdat Gados refi bestraffing. Teye taksan fu a Bijbel. Da im luku taki Gado proberen nga omenisma. Gado proberen nga David. Hij is de fouten ingegaan.
Gado proberen na nga Moses, hij is de fouten ingegaan. A proberen na nga Saul, a proberen na nga Abraham, a proberen na nga Salomon, a proberen na nga a heer Bijbel gado probering. Di gado probering na nga desma ina Bijbel. Sang lipwan bosko puju bakataki na Bijbel wan kan chayepi. Da waren zij de fouten ook ingegaan. En als je over de Bijbel wil komen praten met mij, ik lees geen boek die ik heb geschreven. A boeku de in me, dat na me. A boeku de in me. Te jongen beoordeel, of wint die geloof, moet je in de spiegel kijken. Uit welk koeno gezin kom jij? Hoe hebben je ouders geleefd? Hoe waren ze? Wat hebben ze gedaan? Binnen jouw gezin. Wat hebben ze gedaan in jouw huis? Zonde is even oud als de wereld. Goedheid is even oud als de wereld. Het hangt ervan af wat je wil doen. Want hoe je daar aan het is, hoe je daar aan het bent, van iedereen dat je ik kan start me wagin horen dan kom basteri fesi. Ik kan het gewoon komen doen. Maar dat dona mi, sami wan do. Mi kan rekenen gewoon dat ik wachti roko. Dan naki ondersteboven links en rechts. Ik kan het ook doen. Dat wan taki, no ma hoor wama fudu boom, no ma hoor wama fudu ogri. Maar uno de ina sfeer dat moro. Dat was aan sami wan tegi. Dus a sondu, dona you karakter. A ogri dona you karakter. If je taki, smasa e hoor groeviri. Na sondare. Da sede meki a apuku tori fu you. Die you temi taki apuku cha you got apa dwaalspoor. Te you geboren in wa kunu. En you want tandin a kunu. Omdat you grandma, you grandpa betei tak alayari goro wani paimang. Alayari imuse trowe sani jiwan bong. Alayari imuse cha imgali bago wasi. Alayari dat wa taki we dude san ma we kweki kunu. Da if na atakru kunu dati de in you sa you go suku nanga sa de voorouders fu you go suku nanga de takru apuku kande ye kare apuku mana wala la yorka wan temishi you in adungru da mistak you na wa libi yorka you know ma sor you fesi in a media like me you know ma sor you fesi in a media like me da if you want de probeer zogenaamd je verdedig a evangelie fu grond tapu je bent het niet waard. Want als jij zegt dat je christenen bent en je gaat in discussie met iemand die in een ander geloofsovertuigingen zit en je gaat in discussie met de vrouwen, dat umasma schreef naar dis, naar bitch of dat, dan wie ben jij? Dan praat ik over de geheime boers en de openbare boers. De geheime bij lesbisch naar de openbare lesbisch. De geheime abani, naar de openlijk abani. Je verstaan? Dat na you. Omdat if je tak zo, taki vader man e dusan ondrotenti, en you e bestraf dati, maar dat je go naar de umasma in discussie. Dat je dag hier Facebook uit, je dag aladesma voor een winti geloof uit, je durft om in discussie met ieder te gaan. Dus mensen, mag ik jullie even wakker maken. Jezus is er al. Amen. De majesty door ook bijna grond tapu. Ik denk dat aan Jezus zou je wachten zo met lange adoro. En dat na meneer Famaning. Amaning die gado. If na Schulen of a Famaning. Hij is er al. Vanaf vandaag moeten jullie die man aanbidden. Ja? Jezus is al gearriveerd. Wacht die lange tap Jezus. Uiteindelijk is de volmaakte persoon gearriveerd. En dat na Charles of Famaning. Amang Dorokba. Dus vanaf vandaag mag ieder stoppen met het winti geloof. Begrijp je? Alle kerkgangers. Alle dominees. Alle paters. Voorgangers. Mensen is al gearriveerd. En ik wist niet dat Jezus op aarde zou komen om met mij in discussie te gaan.
En uiteindelijk heeft die man zichzelf bewezen dat hij de Allerhoogste is. Want als die man een probleem heeft met alle geloofsovertuigingen, dan zegt iemand aan mij, die man is rijp voor psychiatrische dingen daar, LPI. Nee, die man is schadelijk voor LPI. Als men zegt dat we die man zouden brengen daar naar dierentuin, nee, hij is ook een gevaar voor de dieren. Dat wil zeggen, deze man moet toch gewoon in een woestijn loslaten. Hij is rijp voor een woestijn. Hij is zelfs schadelijk voor de zee. Reden waarom? Die man is erger dan een atoombom. Op het moment dat iemand negatief wil praten over ons winti geloof, en ik heb altijd de kans genomen om dingen puur te doen op FB, om mijn winti geloof niet meer in een taboesfeer te laten, dan moet je kijken, dan heb je van de Awari Domris, die mij zogenaamd poweren, maar in hun achterhoofd durven ze het stukje positief als iemand negatief over iemand praat met een geestelijke bagage, om de persoon te verdedigen. Voor Jompo je asma. Dat doen jullie niet. If mi ben de Al-Qaeda, amabe doasandis in Irak of Iran, pa amabe kos a moslim geloof, die jullie ama no ben bestamoro. Dan meneer roepen ze maar op tegen geweld, voor in geweld, maar mi wan soru no taki, dankzij bepaalde handelingen, mek ishismano op lespeki die awinti geloof. Dankzij de bepaalde behandelingen, mek nooit onderleggen, de san funu vast, mek de ma denk taki tegen na wan bonu kampu, na bakru no mo im go suku. Tegen na wan bonu kampu, na kroi im go teki. Chinengre no mag ga bonu kampu. Te obia emeki, de bigis ma fu be yagutak chimboy ga fesse. Obia no fu pikinenge. En je hebt nog een paar van die zogenaamde winti profeet. Sa etak tere mek obia de neter uma nga pikinenge. Dat wil zeggen, na over de soort san dat de ama abing. De ma abe in a oudheid. Temitak winte moderniseer, dat mi nabe tak wa nieuw kromanti e barkong. Mi abe over a gedrag. A gedrag van weer voor het gedrag, hoe kom je het al winti geloof? Want even bijvoorbeeld, a man op een stof, tap unu, dan zou wij dat ding eigenlijk accepting tank, uit zijn instinct ek mopo, dat a man op gebruiking. En op gebruiken tegen a winti geloof. Maar na unu, eigenlijk eigen schuld, mek asandis even presi. Want if you abdekati fukos a 12 om mijn discipelen ben je. Er waren er 12. Wie was de 13e? Dat ben de Jezus. Tedema be taki, tori voor Jezus. Mi denk dat Jezus at die be bron toe. Te you be waka ina passie. Wat is er eigenlijk? Men gebruikt de naam Jezus om mensen te misleiden. Men gebruikt de naam Jezus om geld te maken. Men gebruikt de naam Jezus om mensen te verleiden. Om zogenaamd te doen alsof zij de Jezus Christenen zijn. Dan gebruikt men de naam. Begrijp je? Maar alles massa ik gebruik aan ning. Usaptak de man ben taki. Er komt een tijd vanaf 2000 dat je allerlei kerken gaat zien opgroeien. Ze gaan als paddenstoelen uit de grond komen. En je gaat allerlei valse profeten hebben. Want in de Bijbel heeft God het met ze geprobeerd. En toch hebben ze God teleurgesteld. En wat is er nu? Wij die geloven in Anana. Kedouaman, Kedouampong, Manfabradu, Tata Yankemponu, Tata Sabala. Dat uno abe over wan trasma, u abe over gado. Kerkisma. Wintisma no sap Jezus. Wintisma sabi Anana. Sadema lerunu. Niks gebeurt rechtstreeks naar de Vader. Altijd is het gelijk. Eerst de Zoon en dan de Vader. Dus als je nu kijkt. De man sa e play kerkimang. Dat want taki de man e concurreer gado. En God heeft geen concurrentie. Iemand vroeg aan mij. Flo Matthäus wasisma. Je pot gado eerst na fesi. Natuurlijk. Minosap Jezus.
De man leren nu zodanig aan evangelie systeem. Por grond tapu. En daarom ik im lukutaki iniwa man sanoago in een christelijk geloof. Zien ze als concurrentie en ze worden omdat een christelijk geloof, toch, is een organisatie die mensen hebben gedwongen om in hun geloof te gaan. Ook al was je uit een ander geloof, hebben ze je gedwongen. Dan kan je alvast beginnen te kijken bij de EBG-scholen, de EBG-scholen, de RK-scholen, de EBG-kerken, de RK-kerken. Ik ben RK gedoopt. Waarom ben ik RK vandaag aan de dag? Er waren geen andere scholen. En als je dan op school ingeschreven moest worden, dan was je verplicht voor leggenbelijdenis. Je bent verplicht voor gezonde naar kerkie. Je bent verplicht voor gedopu. En je moest lukutak a christelijk geloof, moet altijd een plicht die unu. En dan een plicht, dan een Bijbel in de anu, die nengre ser nengre, die bakra. Maar om lukutaki zeiden ik dat vind presi. Omdat hij im lukutaki alasan sawan nengre edu e hatuan tra volk. Reden waarom? Alles zijn we goed. Alles waren we goed of zijn we goed. Maar wat is het probleem van ons? We gebruiken a krachti negatief tegen usrefi. Te uno ben doe de sandati dat de trabevolkingen bo abi respecti di unu. En daarom ik im luku te bepaalde man ik kaarde schrefi kerki man. Dat lek van you abi boeyeye. Nanga ogriye, you abi bradi pasi nanga smara pasi. Na so asot sam disi, sa etak ook nanga mi in discussie. If awani, kan ik hem uitnodigen. Ik ga 1 september praten over de reïncarnatie. Ik wilde het hier houden op de hoek van 4 kinderen. Ik wil praten over de reïncarnatie. En ik ga steeds erover blijven praten. Wa apuku, san komt tot om een generatie. En a vervuiling ben van pressie. Dat aan het dopu, om mek je bekeer. Want dat de man voor a oudheid, zou we mij kari reïncarnatie. Dat de man o chariugo dopu, dat de man chariugo dopu, dat want taki, wij gaan je vandaag dopen in de naam van Jezus. En vanaf vandaag ben je een nieuw mens. En hetzelfde doe ik ook. Voete je economie. Dat a reïncarnatie, if you look at boom, nou een dopu. Nou een dopu, vanuit een more topgeestelijke systeem. Want dat zou je ook doen. Je char asma voor a heden. A heden ko in a verleden. En wat ga je doen? Hoe ga je het doen? Je doet een ritueel voor a groewiri. Want a saka masa e leg uit. Ta groewiri na dati, groewiri na disi. Vanaf tide meneer, nonya antrua moro. Vanaf tide meneer, nonya boulanche moro. Meneer, nonya bitawiri moro. Want a groewiri, te tak abra groewiri. Dan nabe over wat je aan het vreten bent. We hebben het niet alleen over de bomen, de bladeren. We hebben het over de natuur. En als je niet weet wat het inhoudelijke is van de natuur, denk ik dat je die septientank van jou moet houden onder je neus. Begrijp je? Als je met mij live in discussie wil komen, ben je welkom. Hoe snap je toch? Reden waarom? Die mi ben siki, die de chamigo na busi. Ik denk dat ik iets van 25 jaar was. En vele mensen willen niet geloven dat ik intussen al de 50, dat ik al in de 50 ben. En tidena demi dena libi. Men heeft me gebracht naar verschillende kerken. Maar het kwaade, het negatieve van de persoon, het negatieve geest die in mij was, sa de bigisma was prati. Met tidena demi midalibi. Want als de kerk zo wonderbaarlijk was, zoals de zogenaamde vieze paddenstoelkerken, de kloppen in de handjeskerken, dat if er kan een EBG bij zondu, dat nono de dat me lukutak as zondu,
Voor Erkananga EBG, jullie zijn bezig te concurreren. Bahai gemeente, vanaf deze dat de moro ouro kerkie sande, dat de kerkie dat is usap in Sranang. En wat doen de paddenstoelkerken? Iedereen probeert voorgaan. Im lukutaki me reef sa jasa sanderei. PSG kulturu kampu de ma e proberi voetbalkerkie no. Dat want het zijn ontevreden mensen. Het zijn geldzoekende mensen. En de masabi, het is makkelijk omdat de Bijbel ons geleerd heeft. Het is heel makkelijk om tot Jezus te komen. Eén woord, vraag om vergeving en je bent genezen. Meneer, waarom gaat u niet bij de gehandicapten scholen? Meneer, waarom gaat u niet rondrijden? Als de kracht van Jezus zo wonderbaarlijk is. Waarom gaat u niet bij de mortuarium? Waar er vele lijken zijn. Om ze in één woord weer wakker te maken. Waarom ga je niet bij de ziekenhuizen wereldwijd? De kracht van Jezus is zo dusdanig machtig. Waarom geneest u geen mensen als u vindt dat Jezus terug is gekomen en waarschijnlijk bent u de majestie die teruggekomen bent in de wereld? Waar ik nu op dit moment zit, weet je hoeveel mensen hulp hebben? Ding. Sta op. Als je geen vervoer hebt, waar je bent security guard. Sowieso, kan je abi a vervoer, mi kan pay taxi no de kon take you. Dan me sek you anu, dan me go naar na EABO. Dat temi go naar na EABO, dat we knap leta mo fodoro. Dat alle ambulance rekon dat je stop ding. Dat if Jezus aba machtig, sa you betaki, want je waarschijnlijk naar je a opvanger voor Jezus. Dat je stop dape, dat event taki a groe wiri sa me do, a boy sa me yep dape, luko me groe wiri mi bede mi swaki tegenover a boy. Meneer, if mi fast you, if mi pot mi anu face you ede je fado long lolo na grong. Ik mag dat niet doen, omdat die aye konami tapu, a sor mi tak mi no mag strelen am nengre lek misrefi. A winti verbiedt mi, tak mi no mag via nanga smalek misrefi. A winti ben bartap unulek blakaman, fuk mopo uit a chokro, sa de wetma be potu in katibo di nengre be se nengre di nengre. Dat mek a winti temi tak we mi yode mau zebi di same hankramano wo bobi. Dat a winti tegi mi. A temi taki mi fu kanton blawo jaini mi debli jaini fo jinta mi hankra temi gremu mi hankra temi gribo temi grifo. Dat a winti temi. Mi nego tak kromanti lek tramang. Ik heb het niet nodig. Kromanti taki abe yuru. A puku tongo ab e yuru. Maar if me tek a tongo dati. A heilig tongo dat me teki. Om mensen oog te verleiden zoals bepaalde zogenaamde winti figuren dat doen. Dan ga je dat ding hebben, die Julen Charles, die zogenaamde profeet die nu al gearriveerd is in Suriname, met zijn 17 tank. Dan gaat hij dat doen, ja. Gaat hij stof op jullie vinden, ja. Dan gaat men geen geloof hebben in ons winti. In ons winti, Bigis Mallorca, Bigis Manomasani. Als men praat over Bigis Mallorca, heeft men het niet speciaal, men heeft het over de oude zielen. Vanaf grondtapu e besta. Want te you etak so, abra apisi. Fu an winti nanga de Yorka de Sanati. Maar raak nooit meer aan Bijbel aan. Raak nooit meer aan Bijbel aan. A Bijbel lijn nanga Yorka. Ontelbare Yorkas. Ontelbare. En als je wil blaffen, toch? Ga nu naar Grote Stadskerk. Haal alle beelden uit de kerk. Ga dat beeld van Moeder Maria verwijderen. Ga daar. Er zijn beelden in de kerk. Vooral de RK-kerken. Ga naar daar. Ga ze verwijderen. Je komt bakken toch? Als je naar Jezus spreekt toch? Dan je voor de beeld. Je bent niet rijp genoeg voor LPI. Je bent rijp voor een woestijn. Liefst Sahara woestijn. Dus als je wil praten over het winti-geloof, dat wij ons winti-geloof des duivels is. Uno anosafri pu. Te iwa man, dat je te mitaki, te je de man soet man, uiteindelijk skoutu bij soet man trouwe. Skoutu bij arresteer man, skoutu bij arresteer me toe. Hoe leg je wansan uit, if je verstaat tori dat hij. De politie moest haar of zijn werk doen. Ze moesten geen dienstweigeringen doen. Maar ik ga jullie één ding zeggen. Misschien kennen jullie mij niet. Het is niet voor de media. Fredemang Elong. Masap de Katinelong.
Weet je dat niet? Ik zal vluchten. Als ik geen gelijk had, dan zou ik moeten vluchten. Maar als ik gelijk heb, ga ik niet vluchten. Maar if me apleti, dan was op suwanami. If me apleti, dan imag de win suma. I vind taki skoutu en soetman trouwen na nga boy. Natuurlijk. Natuurlijk skoutu en soetman trouwen na nga boy. Mino ontken. Reden waarom? Tewe sreka wa obia. Ina reti pasi. Yune jasma boy fugo furu. Yune jasma boy fugo tekis maketi. Yune jasma boy fugo roof. Te je juasma wa boy. Je juasma wa boy fu protect asma. En mo lego uit en fu no sapsan fu boy. Ano ala boy say shiwa ma weri na tigo gong na nga nefi. Solis asma op een vallende ziekte. Solis asma op een takrusil e moeilijk asma. Tot tijd, want uno e denki tak, zolang je shiwa asma na nga boy, dan na tigo gong na nga nefi. Dat is niet waar. Dat is niet waar. Dus als je niks van het cultuur weet en asaka saka apuku sa yu ekari saka saka anomiko sing, natuurlijk, if na wa kunu, ibe shi openlijk na yu fesikane na yu grand Mallorca. Kande yu grandma ben de wa wisvrouw. Kande yu grandpa ben de wa wisman. Kande na de semsma voor you in a verleden ben de dalama voor de wetman e kisi strafu, want waarschijnlijk you nou ready musu. Te you no ben de wa ready musu, dat you no bogo so nanga blakaman a gelofu unu winti. You no bogo so nanga ing. Zij de go nanging, als ik zo naar jou kijk, ik heb je gezegd dit eens kunnen zien, want je bent zo lelijk als de nacht. Dan zie je dat ik eigenlijk van mijn takke, ik kan niet met jou in discussie gaan, reden waarom. Je doet dingen in donker. Temilukuyu, minoshiyu fesi, dat je jima gevoeld dat je nou af de ready musu. Je ervaart onder een categorie ready musu. Temetak ready musu, dat mi abe over waf de twarfu, sambe serieus, door wan bossi. En aferaad dat vindt pressie. Sinds a slavernij. Er is altijd een verrader binnen jouw eigen huis. Er is altijd een verrader binnen je eigen werkplek. Er is altijd een verrader binnen je eigen familie. Er is altijd een verrader. Een verrader, ano die awinti geloofde je dat verrader ontstaat. Ano die awinti geloofde dat je shitaki daki een dalaman na een wisman. Wisman ben de biten wisman ben de kaba. Bu atisama ben de bide omdat die alles wat nu in de wereld gebeurt, was er al. Er is niks nieuws onder de zon. Dus dat ding met je 17 ten. Je bent met iemand anders. Ik begin aan een verkeersma. En daarom heb ik tegen taki, unu lek nengre. Dat mi ook kona unu baka. Jullie hebben een mentaliteit, toen je menen aan een wasma, dat we go dat we laf nanging. Dat want we pleeg verraad. Unu lop flow. Dat kost me, dat temi tak unu lop me. Dat heeft me no lobu baka dat me piku baka. Maar zou we doen meestal, het doen alsof. En daarom zie je dat niemand respect voor ons heeft. Niet eens dat zwarte 17 tank ding. Heeft respect. En waar zijn de Hindoes? Om die kafri ook op zijn plaats te zetten. Want hoe ik hier kom, ik kom geen enkel geloofsovertuigingen uitschelden. Maar als ik last heb van iemand met een Bijbel in de hand, om mij te komen roepen dat ik naar de kerk moet gaan, dat ik niet goed leef. Ik leef niet goed, maar ik heb nooit geroofd. Ik leef niet goed, maar nooit meer brokken go in wasma oso. Ik leef niet goed, nooit meer go in wat kres go van negre. Wat moet ik doen? Wat moet ik bij de kerk gaan doen? Nooit meer pot sandam anu dan go vast wasma. Nooit meer pot mi me krooi, dan go do wasma ko wasnami, dat asma ko wasnami, dan me pot san in een water dan taye van harak mi jari. Wasma okonami, lek umasma, ala umasma san kayu je jompo guade etek de lek vrouw. Wat moet ik daar gaan doen in de kerk? Wat moet ik gaan doen? Miwa aksu wasanef na sikis mega atos of agosotusma. Meneer, jij van de kerk, mo legu wasan uit. Isap zeiden we daar kerkie. Akunu sa deno baka hebi. Alla familie abi kunu.
Maar je hebt kunu in gewicht. Teji tak so lazy, sma etegi trawantaki, ino guabonu man, opa e verbidi funo gabonu kampu, opa no wani saba fa atingi fa verleden, o mano wani sab atingi fa verleden. Want positieve actie oma, waarom zet je snoep daar bij die kankantriboom? Jonge gua fesse. Na later te yogo na wan kampu no, na wan mansa ap wan kriye, mina bo verbonu man. Zij tekis ma vrouw. Nanga kruisma, futeino wa debu nanga demoro da de fluki da de wisi. Sa tak tak ino up next ini libi ma de play profit. And over de saka bonu man dat mi abing. Mi abu over de man san ap wan kri ati. Man sa e begrijp a winti geloof nanga wan kri ati over de mi abing. Mino abu over de false profeet bonu man. Futere shia strati da de meki buji wan de bron tere shimi. Mina abu over de sandati. Omdat ano alaman say weer wan pangi. E wasis mana dumang. Ik weet dingens, mi sapsani sa mi tegi libisma na grond tapu. Mi sapsa mi tegi libisma. En tewe konsuku yepi. If u ati nog bakring, lukutak a obiama o yepu wan tijdje o stop. Vooral if a mansa e wospot wiriji you, ap wan kri ati commit you. Uka haal de rommel uit na tra presidia unoma dwing. Mine taksan fu orakel. Mine taksan fu sweri. Maar er is iets dat ik heb dat velen niet hebben. Er is ook een groep in Nederland. Een wintergroep zogenaamd op de radio. Dan willen ze vergelijkingen maken met Flo. Jullie zijn ook gewaarschuwd. Het is weer een roddelschool van Nederlanders. Het is weer een roddelschool van Nederlanders. Die zogenaamd hun witte pakken aantrekken en hun pangs over hun hals. En weer proberen een ander neer te halen. Wat is de vloek die op ons rust? Laten we nu eindelijk een blakka nengre de, op een beggy die nengre. Met u probeer dat die. In plaats dat we luku ala lezen voor haal trouwen neer. Stoppen jullie ermee. Het is zwaar wat op ons rust. Het is zwaar. En daarom heeft die 17 tank continu iets te blaffen. En hij is niet bang om met mensen in discussie te gaan, zegt hij. Mensen mi post a film u luka man boom dat u kan oordeel schrijven. Dan kunnen jullie zelf een oordeel vellen. Mi saptak mi no mooi. Maar mi ati mooi. Mi saptak mi fesi blaka. Maar mi ati no blaka. Temi oko nanga you in war mi na tefko wish you. Ik heb geleerd om hier te wie. De mataki ozonu babo voor dan kayere. Ozonu babo voor dan kayere. Hisri babi nenge bofi andai. Lukenja. Na dat mileri. Dus if je taki man aboy eskote sudden. Terengo furu. De got brokos ma oso. De du ogranga was ma gras maketi. Teskoto sut you o goya. Omdat winti ne leer you. Fugo do de sandati. If you have you takru roof denki. Ya bi takru denki fu du wansani. Unoji winti na bonu ma porne. De wansa edu boom. Ja? Dus blaka fesi. Negatief is, ready musu, Jezus die terug is. Mensen, ik promote die man vanaf vandaag dat jullie die man moeten gaan aanbidden. Want Jezus is terug. Amen. Amen. Ik wil die amen van jullie ook zien. Hoe gaan aanbidden man, Jezus is terug. Hebben jullie gehoord? Ik groet. Dat was mijn korte boodschap. En laat hij doorgaan met mij, dan laat ik hem voor jullie over. Hoor? En laten we stoppen om elkaar neer te halen als. En daarom zijn we nergens welkom. Ja? Ik had jullie gewaarschuwd hiervoor. Stoppen jullie met negatief neerhalen naar elkaar toe. Stoppen jullie met bepaalde gedragingen als blakkamans. Dan gaan de andere bevolkingsgroepen respect voor ons hebben wereldwijd. Ik groet tot de volgende keer. Odi.